Nieuw-West is een uniek iets. Ontdekhoek.nl. Iets wat gemaakt is in 1980 door een natuurkundeleraar. En die dacht van kinderen moeten meer met techniek doen. En het is een plek waar gewoon kinderen naartoe kunnen gaan en het is echt fantastisch. Het begint al dat hier gewoon de beste manier is om de jas op te hangen. Dat wil ik ook gewoon thuis hebben. Echt helemaal top. En dan leren de kinderen hier leren bruggen bouwen. Bruggen bouwen over het ravijn met huizen. Heel simpel. Hier op deze plek, wat je hier kunt doen, is je kunt een blokje pakken. Dat kun je er tussendoor doen en dat kun je snijden met deze gloeidraad. En dan kun je een vormen maken terwijl het ronddraait. Hier kun je dan ook weer met die draad, een hete draad, kun je piepschuin schuiven, een bootje maken en dat tot een bootje maken en op een gegeven moment laten varen met de wind. Dit is een razend populair iets waar kinderen leren met water een dam bouwen. Nou, cool hè? Is het cool? Ja. Ja, het is gewoon wijs cool. Ja. En hier leer je een muntje maken. De kinderen maken een muntje van zeep of zo. Dat is een soort zeep. En hier kun je het gewoon pletten. Nou, waanzinnig. Hier kun je met rietjes en nietjes kun je gewoon leuke dingen doen. Hier zijn de kinderen zijn koffie aan het maken en het branden. Nou, daar worden de ouders natuurlijk ook heel erg blij van. En het is hartstikke heet. Kijk eens wat een lekker. Kom op, stampen, stampen, stampen. Stampen, stampen, stampen. En hier worden de koffiebonen worden mooi bruin gemaakt, hè? Voor papa en mama. Of vind je koffie ook lekker? Nee. Nee, gek hè, dat die ouders dat leuk vinden. En we hebben hier leren ze met een simpele maaienaaimachine, leren ze postzegels maken. Hier postzegels maken, kleur ze, perforeer ze en een echte poststempel. Allemaal technieken waarvan je denkt van jezus mina, daar heb ik nooit meer iets gedaan. Dan hier is het meest populaire. Daar zijn alle kinderen die zijn aardappels aan het schillen. Aardappels aan het schillen en daarna maken ze er frituur van. In dit gebeuren. Nou, dat is natuurlijk hartstikke populair. We moeten ook zeep maken. Dus hier heb je zeep fijn stampen, water erop drukken en met een pers maken. Laat zien wat jij eronder hebt. Eerst knijpen. Laat zien. Oh. Zo. Echte mooie zeep. En die mag je dan mee naar huis nemen. We leren kennis maken met energie. Hoe ziet hout eruit? Turf, houtskool, antraciet, bruinkool, kooks. En die moet je dan de brandstoffen leren kennen. Er is hier een laserdoolhof waar je leert spelen met een laser. Dan kun je licht laten reflecteren. Natuurlijk gaan we ook onze eigen naam laten we in een heel mooi stukje metaal doen. Allemaal technieken.